Nu ben je bij het Outdoor Point bij de Forellenvijver in Jesterstreek. Nou ja, en daar kan je dus ik quadrieden. Nou ja, waar wil dat net? Want dat is natuurlijk hartstikke leuk, hè? Even op die dingen rondscheuren. Kijk al je spultjes met u aan. Maar eerst maar eens even uitvinden hoe het eigenlijk maakt. Wat is dit voor charmante tooi? Ik ben weer aan het tarrieden om dadelijk op de quad te gaan. Ik krijg dadelijk uitles. En een van de dingen die verdwam moeten is even een haarnetje op. Charmant tot en met. Omdat ze natuurlijk een helm op krijgt. En het is nog net echt heel erg fijn om een helm op te hebben met al mijn lange blonde hier in achterbloot. Dus vandaar een haarnetje. Oké, de quadjes. Ik zal me eerst even voorstellen, ik ben Martin. Instructeur bij Autopoint. Het gedeelte wat wij nu eerst even gaan doen, en een van de activiteiten die ik even uit ga leggen, is het quadrijden. Leuk, Jantine. Ik vind het heel eng eigenlijk. Mag je nog even een helm opzetten? Waarom hast u dat, die plastic beker daar bovenop zitten? Ja, dat is een heel verhaal. Want eigenlijk doen ze dit hier maar, er zit er een spultje om vast. In teams. En dan moest het elkaar strijden en dan komt er dus wetter in. Zo dus. We doen het nu even niet, maar normaal komt hij tot zover vol met water. En dan wordt het dus verwacht. Het zou eigenlijk wel heel leuk zijn, dan wil het wel, hè? Nou oké, dan doen we het wel. Dat is lekker voor zondagjes dadelijk, ik toch? Nou, samen net. Ik zo zitten dat klikt of zo. Ja, dat kent wel. Halt mee hoor. Nou, dit ziet er mooi uit, Jantine. Ach, als de holle verroer is, komt het net hoe die zelf in, hè? Wat nou weer? Dat wetter is net een goed idee, Gerrit. Gaat goed tot nu toe. Er zit nog zoveel in. Alsof je het ziet. Mag je nog een keer? Nou, Jantine, dit gaat hartstikke goed, dus nou vol gas. Weer het probeerrondje. Ja. Het zit nog vol net. Ja, maar daardoor is het geweldig. Dus dit komt helemaal goed. Dat zo is het ook. Jantine, daar best van maken. Ja, toch wel, hè? Ja, Maar doe, ik- hast er net een druppel flens hier en beter helemaal vol dwank, hè? Maar voor die is dit een kort kunstje. En nou is het ook nog. Nou ja, dat wil ik wel, hè? Ik ga nog hier rondje. Ja, veel plezier.